Een overwegend droge maandag wordt gevolgd door een koude nacht met lokaal mist. En de komende dagen zijn we nog niet van de lage temperaturen af. Goedenavond, dames en heren. Mooie zonnige periode vandaag op veel plaatsen in Nederland, maar zeker niet overal. Want met name het oosten en zuiden van het land had toch ook met vrij veel bewolking te maken. En vooral in Limburg vielen daaruit ook nog een paar buien. Die buien zien we ook vanaf de. Animatie boven Limburg, maar vooral boven België zit een hoop buien. En daar komt de komende 24 uur weinig veranderingen in. Af en toe schamt dat Limburg ook mee. Daar dus kans op regen van tijd tot tijd. Elders in Nederland lijkt het voorlopig overwegend droog te blijven, met dus morgen overdag ook weer zonnige perioden. Maar dus met een noordwestelijke wind niet al te hoge temperaturen. Dat zien we vanavond en vannacht ook, met name in het noordoosten van het land, ook een deel van het midden. Brede opklaringen, lokaal vorming van mist en lage temperaturen voor de tijd van het jaar. 7 tot 10 graden op de koudste plaatsen en daarbij staat maar heel weinig wind. In het zuiden komt meer bewolking voor en in Limburg kan af en toe ook wat regen of een bui vallen. Dat geldt ook voor morgen overdag, vooral in Limburg af en toe een enkele bui. Later kan ook boven het oosten van het land een lokale bui ontstaan. Elders lijkt het overwegend droog te blijven met temperaturen opnieuw rond een graad of 20. Er staat niet al te veel wind uit een noord- tot noordoostelijke richting. De dagen daarna wordt het wel weer geleidelijk wisselvalliger. De kans op regen en onweersbuien neemt toe. Eigenlijk de rest van de week wel. Geleidelijk gaat de temperatuur wel iets omhoog. Met zaterdag de hoogste temperaturen. Mogelijk 24 graden in het binnenland. Maar daarna wordt het toch weer kouder. En gaan we nog wat verder kijken, dan zien we dat die gematigde temperaturen. eigenlijk tot het eind van de verwachtingstermijn blijven aanhouden. Dus echt stabiel zomerweer zit er voorlopig niet in. Ik wens u een mooie avond.